is Cosmea meerkleurig met roze bloemetjes. En misschien dan dit jaar dat ik ze kan zaaien buiten. En er staat op de achterkant: eetbare bloemen, mengsel, maart, eind juni, breedwerpig zaaien. Gebruik 2 à 3 gram per vierkante meter. Een aantrekkelijk en kleurrijk mengsel met allerlei verschillende eetbare bloemen. Mooi in de tuin en in gerechten. Ik heb nog nooit volgens mij eetbare bloemen gegeten, denk ik. Misschien zo super lang geleden. Zo'n boterbloempje of hoe heet dat? Maar ik weet niet of dat eigenlijk eetbaar is. Maar ik heb zo wel een keer zo een stukje ervan gegeten. En dit zijn andere bloemetjes, zie ik. Dus ik ben benieuwd. En dan deze. Dit zijn andere zaadjes, zie ik. Het zijn zo lange, dunne zaadjes. En hier staat erop: Cosmea Sensation gemengd. Zaaien binnen maart, april onder glas zaaien of half april, juni buiten. Na 5 à 6 weken uitplanten. Prachtig in hogere borders en als snijbloem. Regelmatig plukken, uitgebloeide bloemen verwijderen. Zorgt voor lange doorbloei. Trekt bijen, hommels en vlinders aan. Leuk hè? Het zijn zakjes die ik heb gekregen vorig jaar. En dit heb ik ook nog. En er staat op: vergeet me nietjes. En deze heb ik ook nog. En dit zijn zaadjes
momenten van rust staat erop. Inspirerende wijsheden en citaten. We zetten al aan quote nummer 10. Dus ik ga er 5 voorlezen. Eens kijken waar we zitten in het boekje. En we zijn volgens mij hier beland op deze pagina. Dus zo ziet de eerste quote eruit op een donkere achtergrond met allemaal stippeltjes. En de quote gaat als volgt. En ik zal hem ook voorlezen in het Engels. Dus de quote zegt: als je 's morgens opstaat, denk er dan aan wat een kostbaar voorrecht het is te leven, te ademen, gelukkig te zijn. En het is een quote van Marcus Aurelius. En hij was een Romeinse keizer en filosoof. En dan vertaald naar het Engels gaat het zo. When you get up in the morning, think what a precious privilege it is to live, to breathe, to be happy. Quote nummer 1. Quote nummer 10 eigenlijk. Wat zijn de volgende quotes? De volgende pagina. En hij ziet er zo uit. Deze keer op een lichte achtergrond. Met een abstract patroon. Met onder andere streepjes. En deze keer is het een quote van Sidney J. Harris. En hij was een Amerikaanse journalist en schrijver. En de quote gaat als volgt. Het beste moment om je te ontspannen is het moment waarop je geen tijd hebt om dat te doen. Dat is waar. We zitten heel vaak in een bepaalde rush. En dat we er niet bij stilstaan dat we af en toe eens moeten afstand nemen en ons terugtrekken. En dan vertaald naar het
misschien eventjes een pauze inlassen met een andere trigger. Wat denk je? En de quotes even laten bezinken. Goed. Dus de volgende trigger is dit. Leuk tweetje. Voor geld in te stoppen. Ik heb het gekregen van mijn oma lange tijd geleden. Volgens mij heb ik het nooit gebruikt. Ik denk het niet. En ik heb ook nog deze. En deze heb ik gekregen van een vriendin. Kijk. Zattigheid. En het zijn zo met glittertjes. En het is zo met wit. Heel roze kleuren. Mooi leuk zakje. En gaan we terug over naar de volgende quotes. Nog 2 quotes. Oké. Er liggen hier wat glittertjes van het zakje. En er kleeft er ook een beetje aan mijn vingers. Glitters everywhere. Dus volgende 2 quotes. Staan hierop. En op deze pagina zie je 2 vogeltjes in het paars en op een blauwe achtergrond. En deze quote gaat als volgt.
small steps that lead to it. En over naar de laatste quote op deze pagina. Hier staan er zo 3 rare dingetjes op. Ook vrij abstract. Maar ik vind het wel een leuke pagina. Met golven linksonder en op een donkergroene achtergrond. En in die rare dingetjes zijn er zo bloemetjes gebruikt. Denk ik. Ja, iets abstracts, maar oké. En dit is de quote. Vlam. Zeg ik nu juist vlam? Vlam. Vam. Een quote van Plutarchus. En hij was een Griekse filosoof. Die zegt: slapen is de enige gratis gunst die de goden ons gunnen. En in het Engels: sleep is the only free favor the gods grant us. Ziezo, dit waren de quotes. Nummer 10 tot 15. Een quote marathon. Zijn er maar 5. Val nog mee. En nog heel wat quotes te gaan, zie ik. Want we zitten nog maar aan het begin van het boekje. Alright, over naar de volgende trigger. In de video van vorige week had ik aangehaald dat ik zo, vroeger zo dingetjes verzamelde, zo sleutelhangers en cadeaupapier. En ik heb zo wat, zo cadeaupapier, zakjesachtig met zo'n leuk patroontje op. Die ik heb gespaard, die ik heb verzameld. En ik heb ze gewoon gehouden omdat ik ze leuk vond. En ik vond het vroeger gewoon leuk om zo van die dingetjes te houden. En ik heb ze nog altijd. Dus dit zijn de zakjes die ik heb verzameld. Allee, dit is een deeltje ervan. Want ik heb er wel nog wat meer.
decoratief